Het is 4 uur. Welkom bij Joert. Frieske makelaars willen dat er zo gauw als mogelijk duidelijkheid komt over het aanloeken van de hypotheekrente. Pas dan kan de wenningmerk weer bij de wal opklimmen. Dat het crisis is in de wenningmerk is ook te zien op de beurs Huis en Tuin in het WTC in Ljouwert. Zo binnen de helft minder stands over wenninginrichting als verleden hier. Maar in de hal van de huizenverkoop zit het vol. Op het stuit staan dik 10.000 wenningen in Friesland te koop. De merk zit heel op slot. Het is de heegste tijd dat er wat gebeurt, anders komt het op de kop verkeerd, denken de Frieske makelaars. Het is belangrijk om zekerheid te creëren voor de mensen. Zolang het onzeker is wat er gebeurt met de hypotheekrente, uittrek, met overdrachtsbelasting, wacht je mensen toch alle keer wat aan. Na meer dan 10 jaar van plan en 2 jaar van bouwen is Joert Langomlet het hoogste punt bereikt van het nieuwe stroompaviljoen op Lemmer. Het moet deze zomer in gebruik genomen worden. Er moet nog heel wat dienen voor onder afwerking, maar het wordt al aardig duidelijk hoe het eruit komt te zien. Het complex, dat zo'n 4 miljoen euro kost, krijgt onderin 2 zwembaden. Op de tweede verdieping is plek voor vergader- of congresruimte. We staan hier in de keuken. Dus hier wordt straks de keukenapparatuur geplaatst. En als u verder kijkt, het restaurantgedeelte en in de verte het buitenterras. Om het waterschip eerst de dik versterkt wordt en er een kredietcrisis kwam, ontstier de vertraging in de bouw. De verwachting is dat het stroompaviljoen nou in juni open kan. AI-ziekers moeten nooit denken over mogelijkheden om te bewijzen dat ze een AI voelen zonder dat ze het AI mooi nemen. Dat vindt de fractie van GroenLinks in de Steden. De Raad van State had juist besloten dat het leerpaaiziek in deze tijd gewoon terug in mooi. Maar zou het nog minder gaan met de leerpen staan, dan wil het rechtsorgaan het AI-ziekje mogelijk een jaar oergaan litten. Om dat vat te komen wil GroenLinks nou al over een alternatief nooit denken. Want takken hier met de provincie weer een nieuwe ontheffing aan. Benut dat hier nou eens om te zien van kunnen we die eigenlijk lezen litten. Kunnen we mij zien al die omslagmeidje in tezen en meidje een leuke foto. Zwarg je van een systeem dat is vanuit het veld de warrengemaster op belly kist. Van ik steen hier, show maar mij, ik heb een camera, dat maakt toch maar een leuke app te dwangwijzen. De partij hoopt de komende weekend met deputaire Kramer om tafel te kunnen om over het plan te praten. De Frieske Olympiade wordt pas in 2013 houden in steed van dit jaar. Het sportevenement zou in juni bij Burgum plakvinden en de gemeente Tjekse slag het er liekwijls net in om het terrein onder Burgermar op die op te leveren. Boven dat binnen dit jaar al meer grote evenementen. Onder de Olympiade doggen de beste keertses, vierleppers en scootserzielers van Friesland mooi. Het havengebouw in Holwert is in 3 maanden tijd volslijn opknapt en uitbreiden. Zo is er een winkel bij elkaar met kleding, delicatessen en wien en de bestaande kiosk verkepen toernooi ook blommen. De uitbreiding is nevens de directie van rederij Wagenborg een extra service voor toeristen die het van het Ameland komen of krijgt naar het eiland taggen. Het oude stadhuis van Balzert zou een museum worden kennen of er kan horeca in. Dat binnen maar een paar ideeën die juiste joen naar voren kwamen bij een brainstorm sessie voor inwoners en politici over de toekomst van het gebouw. Zo'n werindeling bij de gemeente Zuidwest-Friesland had het oude stadhuis van Balzert eens geen functie meer. Het karakteristieke gebouw werd zijn Wurgelinnen nog maar gebruikt als trouwlocatie en toeristische attractie. De molmachtig opkomende Balzerters brainstormen juist over de toekomst van het stadhuis. Wat je vanavond ziet, is dat er heel veel Bolstaders en mensen uit de omgeving op afkomen met heel veel ideeën. Dus er leeft ook ontzettend veel. Waar het nu om gaat, is dat je die ideeën ook hierin kwijt kan. En dat is denk ik een van de uitdagingen voor de komende jaren. Voor de gemeenschap, voor de gemeente, voor de inwoners. Ja, om van dit stadhuis weer echt een huis van de stad te maken. De PvdA Zuidwest-Friesland, die de joen organiseren, wil zien dat de ideeën ook verder gebruikt worden kunnen in de plannen van de gemeente. Om vat te komen dat het grote aantal podden en kikkers deerrieden worden, zet een ploeg vrijwilligers hem in om de beesten veilig over de dik te krijgen in de omkrieten van Beestersweg. De wintersleep zit erop en daarom komen duizenden podden en kikkers in beweging om een plakje te zieken dat ze eikers lezen kunnen. Maar bij Beestersweg en de Hemrik bezit het wel dat ze deze dik oerstekken moeten. Alle jaren worden op dit plak een soort amfibieën deerrieden, wils er een makkelijke oplossing is, nevens de vrijwilligers. Een paddentunnel onder de dik terug. Er wordt al jaren over praat, maar de gemeente en 2 particuliere groeneigeners liet je het net eens worden te kennen. En het waren dan nog.
Joen en vannacht bewolkt en een graad of 6. De wind draait naar het zuidoosten. Het bloot mistig. Morgen eerst ek weer dampig waar. Letter rommer zicht, maar het bloot wel bewolkt. Met kans op wat reën. Temperaturen van 9 of 10 graden. En dat zou via deze kwart editie van Joert. Om 6 uur ben we er weer. Hier kun je dadelijk zien naar Neet op Vreed.